Komm und lobe den Herrn, meine Seele singt, bete den König an, sing wie niemals zuvor, nur für ihn und bete den König an. Nog waren goedemorgen zullen. Welkom te Gedankens uit Gottes Woord. We zijn nog waren in Matteaus kapitel 9. Wie de Matt lezen wel. Both 3 met 15 minuten van Gedankens uit Gottes Woord met Mr. John Peters. Was heute vor mir liegt und was immer auch geschehen mag, lass mich noch singen, wenn der Abend kommt. Je hoort in 1250 KIKZ. Daar gaan we even naar het Plautdeetsch radioprogramma. Nu is het dan Gedankens uit Gottes Woord. En ik zei dankzij today van jullie wat op YouTube watchen. Waar we die wieder checken, vielleicht können die wem helpen. En dan wel wissen je feest dan wat God gebruiken kan. En ik doe keine Fahrer überhupsen. Ich habe Gott versprochen, dass wir wollen sein ganzes Wort verkündigen. Als das möglich ist oder nicht. Sein Wort ist ein zweischneidiges Schwert, das er schneiden, aber das er fein schneiden, das er das Arechte losschneiden. Und so wie wir nicht Angst haben. Wer will das Arechte aus sich haben? Wer will das mitnehmen? Wer will Gott sein Wort lassen, das Arechte aufschneiden, dann wird das Rechte fein treiben. Kriegt es einen Baum. Jesus sagt, ein Baum, der Frucht bringt, will er haben. Aber weißt du, was mich freut? Du hast eine Geschichte, wo der Gärtner all gesehen hat, dass der Baum, der bringt nicht Frucht. Und dann sagt der eine zu dem Gärtner, du den durchhalten, der Baum hält mich nicht. Und dann fragt der Gärtner nach einem Jahr. Sagt er, gib mir noch ein Jahr Zeit, ich will den Dung geben, ich will den fertilizen, ich will den besorgen. Wenn der dann nicht Frucht gibt, dann wollen wir den Jahr Luther anbringen oder aufschneiden. Und so hij gibt dir noch ein Jahr. Und weißt du wer, der Einnehmer von den Gärtner, das ist Gott. Der Gärtner, das ist Jesus Christus. Jesus hat immer anstehen für mich und die. Er ist ein Avocado, ein Aufkot, ein Lawyer für mich und die, für Gott. Und er fragt nach ihm noch ein Jahr. Was für ein wundervoller Heiland habe ich nicht. Nicht so? Und so hier ist das Heiland in Matteaus Kapitel 9, Vers 14. Und viermal hat er Matteaus geraubt. Und dann hat er voortgesloten dat Matteaus kon zijn vriend aanladen. En Matteaus zijn vriend weer een Sünder, een tax collector. De leegste van de leegste. En de goede mensen, die kwijten waren te die tijd, die hadden een probleem. Die hadden trouble met dat. En vroegen ze, Jezus wil in de wereld kosten met Sünder te beten. En Jezus had voedsel antwoord en zei, de Heiland is gekomen voor de kranken, niet voor de Sünder. Nu goed. En leert wat het meint, ik wil barmherzigheid, niet Opfer. Nu gaat het wieder, en dan zegt er in Matteaus Kapitel 9, Vers 14, dan kwam Johannes zijn Jünger, en vroeg hem, wat komt het dat wie en de Pharisäer doen eenmaal fasten, aber die Jünger doen niet fasten? Jezus antwoordt, wat kan de jaas van de Brigum treuren, wanneer hij nog bij is, waar de tijd wordt komen, waar de Brigum wordt weggenomen worden, en dan worden ze fasten. Kan dat en biedt zich nonnemen? Kan dat niet biedt zich aan een oude kleid nonnemen, dat zich wat voortdragen van het, dat zich wat voortdragen van het kleid, en dan wordt het laag euer seines is. Mensen doen het niet nieuw wien en oude wienluschen nemen, wanneer ze doen, worden de wienluschen twee gaan. De wien wordt eruit gaan en de wienlussen worden verbruikt zijn. Nee, je moet nieuw wien en nieuw wienlussen aangeven en dan wordt beide gehouden worden. Entschuldige, ik moest je een klein beetje stroken met het Duits. Ik doe hier even zaken van Engels voets naar Plautdeutsch. So, dit is een beetje de leer wat ik wel even deel breng van deel. Nieuw wien en nieuw wienlussen. Niet nieuw wien en oude wienlussen aangeven. Jezus sagt, wat er dan passiert. Hij zegt, de oude wienlussen kan ik euch handelen. Er zijn een paar ursachen voor. Nieuw wien, dat nog helemaal jaren en het geeft gas. En dan worden deze oude wienlussen weggaan.
En so Neeah Ween moet en Neeah Weenlöschen neergeten worden. En so, Johannes en de Jünger hadden hier gleich eine schlechte Frau, gleich eine schlechte Ursache. Sie sind was neugierig, wieder umfassen und je dann überlegen, was mit dit? En so hier ist noch wahre Jesus in Antwort. Jesus sagt hier ganz auf Plautdeutsch würde sagen, Jesus sagt, ich bring was nicht nein. Dit is wat niet wat die hier zijn. Die zijn vast aan het oude. Die zijn gewend tot oude. En wat weer het oude wo ze zich onthielden, wel dat weer gleich slecht. Dat weer het gezaads Mose. En dan nog het gezaads in de zitten van de Farizeer. De Farizeer hadden meer zitten wie dat gezaads Mose bijgedaan. Het lijkt wat een leraar Moses gezegd heeft. Wenn wir die 10 Geboten nicht nur kommen, moeten we 1500 gezaatsen merken. Das ist nicht interessant, das wird noch immer sein. Wenn wir die 10 Geboten nicht nur kommen, moeten we 1500 gezaatsen merken. En de mensheid is je niet, die moet in je gezaats leven niet zo. Dit leegt gezaats. Menschen lechten, wanneer du in een land is, over Jezus zegt, ik breng wat niet nen. Dat wat ik door nen breng, dat is niet wien. En dat je het niet in het oude nen te jij. Alright, so hier is nu een klein beetje een erklaring over dat. Viele mensen dachten dat de Messias would komen. En hij would Israël leiden militarisch. Hij would een grote armee, een grote groep soldaten oproepen. Dan would hij met zijn kracht en wunder de Roma overwinnen. Dan would Israël vrij worden. Niet verstaan, hij would de heerlijkheid en het oude zaad terugbrengen. Dat wat Israël zo heerlijk gemaakt had, die tijd als David kennig weer, Salomon, dan weer Israël dat grootste, dat sterkste. Alle delen, jede dag werden duizenden tieren geopperd. En dat gezaad wie hoog. Niet dachten ze de Messias wordt al dat terugbrengen. Jezus zegt over wat wichtig. Hij zegt, de Briegel is hier. Nu werden we niet vasten wanneer hij hier is, want dit is een tijd van vrede. Maar wat wachten worden, zijn dat Jezus al een klein beetje uitschmieden, dat een dag wordt hij niet ram zijn. En dan zegt hij, niet wien, je hiert en niet wien lussen nemen. So Jezus zegt, ik wil het niet aanbrengen. Wat doen we dan met het oude gezaad? Wel, dat gezaad im Oude Testament hebben we in 3 groepen deel. De eerste groep, dat is het gezaad van de tempel en de reinigheid. Du weer een gezaad over dat opfer, wat het moest, wat van tier. Wo reinigd müssen sein, en Israël weer van het reinste volk wat het juist. Wegen ze hadden reinigheidsgezaatsen en tempelgezaatsen. Het tweede weer, dat gezaat van wo dat land zal geruimd worden. Zum Beispiel, Gott hat an Moses befohlen, dat er zo'n Beschutzstelle zijn. Wanneer een mens afschuldig weer beschuldigd worden, dan kun je in de Schutzstaat ran, en du wirst sicher zijn, wat ze uitgevangen hadden, weer de rechter der afschuldige weer. Dat is een goed gezaad. Wie hier in de States han krijgt zo'n gezaad, die best afschuldig, wat die is, dat ze gewesen haben, dat die schuldig best. Op Engels zeggen we innocent until proven guilty. Veel willen dat omdraaien, maar dat gaat weg. Dan is de derde groep van het gezaad, en dat weer de 10 geboden. Nu is mijn vrouw en die, wie zijn ware geboren christen? We zijn in het Neeah, we zijn onder de Neeah-bund, wat Jezus uitgevoerd heeft, daar zijn sterven en opstaan, daar zijn bloed. We zijn in het Neeah-bund. Wanneer van het oude zaad zullen we nog in je leven? Wel, de antwoord vinden we in Roma, ook in Galater, ook in Hebreeën. Hebreeën gebruikt het woord beter 13 maal te zeggen dat Neeah-bund is beter als het oude bund. So, en die Neeah-bund hebben we niet gezaten, maar we hebben bevelingen. En bevel is, wat we zullen doen, dat beter lekker is, dat een grotere zegen is. Zo, een christ leeft nog aan de 10 geboden. Waarom niet? Want het zijn goede geboden. Die zal niet stelen, die zal niet de eigen brengen, die zal papa en mama eren. Dat zijn goede gezaten. Dus een van de 10 geboden, die hebben een beetje onderzoek lijn. Dat redt van Sabbat. Maar ik leef alle aan, zoals God zegt, den 7e dag. Wanneer die 7e dag om Sabbat is, dan wens ik die God te zien. Wanneer die 7e dag om zondag is, dan wens ik die ware God te zien. Dat je het was het uit te lijnen, wanneer Jezus zegt, heb je de haar over de Sabbat en niet de Sabbat over aan. So de 10 geboden zijn goed, we hebben de hulp. Dat land van, dat gezaad van Israël geraakt moest, vele goede gezaadsen. Ja, maar dat niet dat het alles gebruikt. So doet je wel veel.
Aber der eine Gruppe ist ganz feurig, ein Everdeel gebraucht, Everzeit gebraucht, soll ich sagen. Das sind die Reinigheids- und die Tempelgesetze. Die sind wahr, mein Freund. Jesus hat das vollbracht. Hebräer sagt, hat das abgemerkt, ein für alle Zeit. So wir dürfen nicht mal Tieren opfern. Wir dürfen nicht Angst haben für Schweinsfleisch eten. Oder was ist Fisch. Oder die Juden eiten nicht mal Heiner. Die können Chicken eten. Wegen der Hunde haben in der Kleider, wird nicht erlaubt wird. So wir sind nicht mehr unter das Gesetz von Reinigkeit und von Eten und von der Tempelgesetz. Dort hat Jesus ganz mal abgelehnt. Die 10 Geboten, das ist overholt. Wenn du erst leicht bist, du hast ein gutes Leben bist. Wenn du die Gebrechen hast, die kannst dann auch ein Kind Gottes sein. Die kannst Buße tun, die kannst abhören mit Singen, die kannst in deinem Heiland drehen. Und ich würde es dit sein, du die ersten im Heiland drehen, dann du abhören mit Singen. Viele haben das umgedreht. Viele würden sagen, du abhören mit Singen, dann kommt nicht Jesus. Nee, mein Freund. Komm nicht Jesus, dann hier ab mit Singen. Warum? Weil du hast Kraft, du hast Halt. Nu hast Frieden, nu hast eine Ursache. Du hast was Besseres gefunden. Warum würden wir bloß einmal 4 Monate Fleisch eten, wenn irgendwo noch ein guter Steak zu haben ist, nicht so? So, du redest wel laatst van. Wat is de Buße? De Buße ist stilhouden, omwenden, naar Jezus kijken. Dat wil ik nog helemaal zijn. De Buße, de woord Buße is stilhouden, omwenden en dan naar Jezus kijken. Dan best een kind Gottes geworden. So Jezus zegt hier is wat niet. Dan brengt hij een bijspel. Niet Ween en niet Ween lusten. So hij zegt dat wat ganz nie merkt worden. Hij had het versproken in het Nieuwe Testament. Dat hart van steen, dat wordt een hart van vlees geven. Een ander weer, dat wordt een weekend hart geven. En je wordt van je zaad zelf nu. Want het Nieuwe Testament redt van 2 zaadsen. En in de naam het even geboten. En zei je right? Eén is, te blijven en den zegen dat je komen is. Dat is Jezus Christus, dat is een gebod. Lezen we in 1 Johannes. En het tweede gebod, de nächsten zo goed te zijn als die zelfs. Kost je met 2 geboden leven? Ik kan. 2 geboden is niet schwer. Dat andere, dat is al een bevel. Dus niet de zuidelijkheid ben, maar dat is een goede weg zum leven. Dus een zegen bij. Wanneer we een zegenrijkes leven hebben, dan doe je de bevel nog doen. Maar in het Nieuwe Testament zijn 2 geboden. Nummer 1, te blijven aan den, dem Gott geschenkt heeft, dat is Jezus Christus. Nummer 2, die nächsten so te leven als die zelfs. Dat zijn de einzige 2 geboden, wat im Nieuwe Testament zijn, mijn vriend. Dat andere, dat zijn bevel. Zeer dankzij voor harten. Ik wil het muziek willen aanmerken. Ik freue mich, dat die harten is. En ik hoop, deze boodschap heeft wat genutzt. En God in Jezus' naam. Amen. Come on, love in hell.